Oké, nou, de camera loopt, we kunnen door. We rijden. Jij hebt een nieuwe bundel. Vertel, wat is de titel en wat is je thema? Ja, nou de titel is Wat ik ook schrijf, of Wat ik ook schrijf. Je kan het op twee manieren opvatten. Het is eigenlijk zo, ik had veel dingen geschreven in de vorm van vertalingen, voorwoorden, nawoorden en allerlei dingen, maar geen gedichten die gepubliceerd waren. En dit is dus wat ik ook schrijf. En er zit ook een nonchalante kant aan van wat ik ook schrijf. Nou ja, luister er maar naar of niet, of vind het leuk of niet, dat maakt mij ook niet uit, zoiets. En het is een beetje een mix geworden van alles wat ik in opdracht van Stichting Spleen voor allerlei themabundels heb geschreven. En daar komen dan dingen uit die deels over mij gaan, wat er in mij omgaat, wat ik leuk vind of waar ik maar inspiratie voor kan afdwingen, want zo werkt het een beetje bij mij. Ja. Begrijp. We gaan naar je luisteren, we zijn heel benieuwd. Laat horen. De microfoon is voor jou. Ja, mijn eerste gedicht heet Antraciet en dat gaat een beetje over de gemoedstoestand waar een mens zo in kan verkeren. Namelijk een beetje neerslachtig. En grappig is ook, mijn bundel is in twee kleuren. Dat is gewoon hetzelfde verder, maar de donkere versie is een misdruk. Die drukker had blijkbaar mijn antraciete gemoedstoestand een beetje te extreem geïnterpreteerd. Maar hij is dus ook verkrijgbaar voor iets minder geld, want het is eigenlijk een misdruk. Verder hetzelfde als de goede die andere kleur. Goed. Antraciet. Niet zwart, niet wit, maar altijd antraciet. Mijn leven danst in dartel donkergrijs. Ik huppel op een asgekleurde wijs. Een andere nuance ken ik niet. Soms gloort er iets in 7 zilvertinten. Als je iets wint of verre reizen maakt. Als je je wentelt in verdorven naakt. Dan geurt een beerput nog naar hyacinthe. Niet altijd lonkt de allerhoogste brug. De sluier is wel eens wat minder grauw. Als er iets is met lief of hou van jou. Maar als je knippert is het grijs terug. Ik zwelg in antraciet gemuggenzift. Gelukkig is er rode lippenstift. En dan in het kader van vrouwen. Veel van mijn gedichten gaan over bekende personen of überhaupt personen die ik wel bewonder. En daar zitten ook wat vrijmoedige jonge juffrouwen tussen, heb ik wel ontdekt. Misschien omdat ik dat zelf ook had willen zijn of niet durfde te zijn of toch een beetje gewoon toch ben. En een daarvan is Dita Von Teese, zo heet dit gedicht ook. De beroemde burlesque stripper, danseres. Dita Von Teese. Als nemesis van tuinbroekfeminisme heb jij aan Polycor de dood verklaard. Jouw sensualiteit raakt nooit verjaard. Je viert de zonde, heiligt het seksisme. Genotsvrouw, vleesgeworden fetischisme. Wie heeft er niet van jou gelikkenbaard? Je diamantenstring, je vlammend zwaard, verblinkt, doorrijgt met ravenzwart sadisme. Ooit was je geest verwant aan Marilyn. Nu triomfeer je met je strip en teaser. De vamp met verenboa, lustgodin. De verpersoonlijking van Pretty Please. En in het rode pluche als criticaster zit ik en oordeel. Elke sneer is laster. Volgend jaar trouwens te zien in een show in Carré op 28 maart, geloof ik. Een andere vrouwspersoon die ik leuk vind. Plastic Fantastic. Nee, Paris Hilton ben je zeker niet. Zo'n parallel is een abominatie. Je bent een ware dame en je gratie is groot en levensecht voor wie het ziet. Bij elk nieuw exemplaar in het verschiet was mij die plastic geur weer een sensatie. Ik kijk naar je figuur en je creatie. Je komt je roze doos uit. Ik geniet. Nu ben je 60 en nog steeds niet fout. Ken wilde wel, maar goddank was je wijzer.
Voor altijd single, eeuwig ongetrouwd. Geen wespentaille meer, maar ook niet grijzer. En invalide, curvy, astronaut, transgender, het maakt niet uit. Je bent een blijver. En dan tot slot in deze ronde nog 2 gedichtjes over mijn bonuskleinkinderen. En dat zijn toevallig ook meisjes, dus dat kwam mooi uit in dit thema. Julia. Hoe mooi je naam is, werd al eens gezegd door Henk van Henk, die solo was gegaan. Maar hij kon niet vermoeden hoe oprecht verrukt ik naast je bedje kwam te staan. Je was te vroeg, gewekt door stormgeweld, in afwachting van Leidseplein en Poetin. Het liet je onberoerd, door niets ontsteld, sprak jij ons rozig slapend frisse moed in. De wereld heeft weer zin, we leven voort. Je gaat terwijl je in je deken schopt en lacht alsof je mijn gedachten hoort. Een baby staat voor roze taartjes, feest en soms een raadsel dat merkwaardig klopt. Een oma die nooit moeder is geweest. En dan tot slot het kleine zusje. Sanne. Al weten de tirannen niet van wijken en is geen brandhaard 1, 2, 3 geblust, toch zal de zwarte gal ons nooit bereiken nu wij de roze wolk hebben gekust. Ze vindt het niet de moeite om te kijken naar al dat vreemde volk en slaapt gerust. Die wereldvrede gaat vanzelf wel prijken, aan elke horizon denkt ze. En sust ons allen die zich bitter slecht vermannen. We doen het samen. Niemand is alleen, lijkt ze te willen zeggen. Heel ontspannen. Haar universum is volmaakt sereen. Blijf lachen om die strijdende tirannen. Want kleine Sanne slaapt er dwars doorheen. Dank u wel. Dankjewel Marije. Bestorm haar in de pauze. Koop alle 2 de bundels, want die ene was natuurlijk een collectors item. Dat snap je wel.